Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit-Fonds. In deze uitzending van Venray van toen gaan we terug naar het jaar 1986. SV Venray is er na 2 jaar afwezigheid in geslaagd weer terug te keren naar de hoofdklasse. In het kader van de feestelijkheden wordt er een huldigingswedstrijd gespeeld tegen Ajax. Onder het toeziend oog van 2500 toeschouwers wordt de wedstrijdbal gedropt door parachutist Kobbe van het parateam Zuid-Limburg. Kijkt u mee naar een mooi stukje voetbalhistorie. Ze werden dus helemaal gelijk. Nou was ze pas goed. Nou was ze pas goed. Oh, de belnacht. Ze zijn kampioen met deze wedstrijd. Ze hebben een hoogpijl. Ik dank u voor mijn leven. Dank u. Hij doet nou op bij. Schip zou Slees zou u niet doen. We lachen man, hè? Altijd leuk. Hij was zeker zo niet. Oh! Kijk nou uit. Pas voor je hand. Gefeliciteerd, hè? Ja, dank u, dank u. Er moet enig snijwerk aan te pas komen. Hallo. Jack zit op. Ja, jullie met de bergen. Oké, hè? Dat u was, oké. Gaat de wedstrijd? Ja. Oh, sorry, dit maakt me even. Blijf, John. Ja. Hoppa! Nog tijd. Robbie. Robbie, ja. Nog tijd met hem. Dames en heren, op bezoek van de scheidsrechter mag de oude afstand plaatsnemen. Dank u. Maak die heel. Zo niet rechts naast je. Nee. Kom aan. Kom eens, ga door. Oké. Door. Weer lijn. Nee, nee. Nee. Nee, niet. Go, go, go! En op die rug! Verder, verder! Akje! Ja! Oké! Knijpen! Weer maar op! Sloot klaar! Door Robin! Staan! Man op! Kijken! Achteruit! Annie! Hey! Hey! Jongens, let op! Op! Weet je?
Ja, Johnny. Tijd. Rust, Rot. Oh ja. Laat zien dat je kunt voetballen. Achteruit. Johnny. Achter je. Yes. Sorry. Leen. Kijk, John. Ja. Hey. Daar is Jan. We gaan niet snel. Zeg dan. Kijk. Dippie. Mooi maar in, Jan. Hey. Nou, hey. Weg weer. Hey, zeg komen. Dat kan zien. Ik doe het zien. Lange houden of voor je dan nog eens gekost. Ja, maar ze moeten niet plaatsen. Die bal zo snel mogelijk afspelen. Geef hij nog een keer. Hij blijft zien, hij. Mooi jongens, kom op! Heb je stap bij? En doe met! Nee! Tijd weer. Wat goed midden! Robbie midden! Robbie! Het is niet lief, kijk. Lief is niet. Johnny loop! Andere kant. Hey! Robbie! Andere kant! Niks! Kom mee. Ja! Bertje! Links bij links! We gaan! Hey, jongens! Drie man omheen, nou! Andere kant! Jan, andere kant! Ja! Hey! Jawel! Zat! Jimmy! Ja! Heb de bal! Mooi! Heb de bal! Hey! Centrum, helemaal. Leon, zak je snel. Hey! Oké, jongen. Let's go! Snel binnen! Hey!
Terug kan weer. Draai hem! Beertje, draai hem! Krampje! Geen nootje! Putain! Rust! Rechts, Johnny! Sorry, kijken! Zo! Ga Johnny! Nou! Johnny, doe even mee! Kijk niet! Zet ik je hem aanspelen? Kijk! Achter je op! Johnny! Hey! Voetje! Nee, kom eens! Hey! Weg! Allee! Beweging! Kom op! Kom op! En nu speelt dat. Waar? Heel lang! Johnny! Johnny! Aan rechts, Johnny, aan rechts! Rechts! Twee ik met Oké, nou nog eens. Hey! Dit! Andere kant! Hey! Kom maar! Johnny! Ja, ja. Net! Niet te diep! Niet te diep!
Kom maar. Kom jij? Robbie! Aan Robbie. Hey! Hey! Gaat er langs met mij. Dat is vol. Gaat John! Nee! Ja! Du met! Heel vijf! Klas, kom weg, nee, Klas! Deur! Kom maar! Johnny! Op 16! Johnny halen! Kom weer! Kom eens! Gaat Mark! Kom op! Maak jou achter je! Echt die bal! Doe mij! Johnny! Rechtje! Ja, kom op, jongen! Hey, kom aan de lijn! Yes, boys, ga weg! Jongens, ik heb het fratsen door! Weg die bal! Ja, John! Kijk eruit! Bertje! Nee! Hey! Kijk weer! Bertje! Komt ie. Die doen nee! Jonas! Hey, Marco! Back up!
Kom aan. En op Leon. Zaaltje! Ja! Niet met de Leon, niet met de Leon! De bal niet kwijt, hè? Wat just! Ja, stop, hè! Nee, zeg maar, Jan. Oké, die bal! Zitten! Hey! Hier kan weer! Hey! Kijk hier! Hey! Nee! Kijk goed, Jesse! Maar zo! Hey, links! Ik heb de bal overheen. Hey! Ja, met hem, Jan! Ja! Kom aan, geef niet! Laat op achterin. Zo. Ja! Leon! 25-1. Nee, hier tijd. Nee, daar niet. Oké, hou op hè. Doe die been. Kijk. Die been.
Emiel Bosman. Dat links! Hij zijn op tijd! Kom op jongens, hè! Kijk zo, kijk! Vast, vast! Hey! Dat is een mooie man. Ja! Kijk! Jan! Jan! Verticaal! Verticaal! Let op, let op, let op. Hey! Maak die man! Peter, zet terug. Ja. Nee. Kom maar. Kom maar, niet. Nee. Ga niet weg. Zak, Arel! Rechts nou, Johnny. Hey! Hey, laat mij man! Hey! Hey! Nee! Nee! Ja, jongens! Geet wat! Kom maar!
Rechts, Robbie! Naar achterland! Oh ja. Kom op! Nu zal we de kant gezet worden. Kom maar niet! Op bij weg! Over hen! Allee! Kijk! Ga jij maar op! Hoofdklasse! Hey! Wegwerken die bal weg. Marco! Marco hier! Blijf die wet ook niet! Hey! Nooit diep! Weg dus! Weg! Wacht hier weg! Fanny! Ga eruit! Ga goedje! Het op hier dan niet dan. Kom maar! Joy! Ja, ga weg! Joy! Kom hier!
uit, hè? Dan jij, doe je handen. Schieten! Schiet die hand! Dames en heren, in de tweede helft is SV Venray vervangen door SV Venray. Dames en heren, SV Venray is vervangen door Ajax. Labby, hey! Hey! Kom je niet meer in? Kijk, rust, rust. Kom maar, Mark. Kijk! Marco! Raak me. Ga niet! Mark! Maar hier links! Loop door! Kijk! Maar rechts! En dan naast je! Op die blauwe! Links aan dan! Ali! Trek deur! Jet! Meter, niet te ver! Leon, hey! Lee! Kom Leon, kom maar! Ja! Kijk, kom. Hey! Hey! Zie je? Kom op! Hij is weer! Links! Eentje. Runnen! Kom maar! Twee ballen! Midden! Kom maar! Hey, ik. Kijk het!
Johnny, Jan achter je, Jan achter je. Ga dan. Ali. Sorry, Jan. Go now. Keep back. Binnen, twee! Hij zit niet daar! Arno! Hard! Ik! Elfde! Kom, Johnny! Links weg! Arno, kom maar, Leel. Keep up! Hey, is wakker. Hij is wakker. Hey! Zeg hem aan nou! Allee! Oké, Jan. Hallo, speel de bal! Nee! Nou, kom er eens uit, hé! Ja, goedje! Dan ik het tegen. Ja, Jan! Jan, mee! Goedje naadje! Goedje naadje, goedje! Kom op, kom op! Kom je dan lopen? Hé! Red! Jak! Weg! Jak! Hé! Hé! Kom eens! Hé! Oké, Alex! Johnny! Marco! Zet neer op links! Marco! Marco! Zet links! Hey, links! Marco! Wat Jan! Hey, Johnny! Hey, Peter. Kom aan. Arnold, rechts van je. Hey! Jackie, Chuck! Hey, Jan! Goed je binnen! Ja, hey! Johnny!
2 korte, hè? Ja, nog niet kop. Kom jongens, hé. Domme weer. Ellie! Ronald! Tijd, Ron, tijd! Hey, met! Ja! Johnny, Jack! Jack, Jack! Hey! Tijd, Ron, tijd! Goed dan. Waarom is? Hey, probeer het voetbal, kom op, hè. Dames en heren, wissel bij Venray. John Weertjes wordt vervangen door John Kessel. Jan Voels wordt vervangen door John Mulder. Ajax heeft gewisseld. Bosman wordt vervangen door Michel Maas. Blijf bij, Peet. Peet, blijf bij. Blijf bij. Tijd! Links! Goed je, no! Ik doe weer, kom! Peter, midden! Ice! Kom maar, middenveld! Eentje op, Robbie! Eentje! Robbie! Doe eens mee! Dat kan je niet doen! Spel uit! Sorry! Ja! Kom maar! Ellie! Hou rechts, Robbie, hou rechts! Goed! Goedje! Doe mee! Ga door! Ga op! Naastje! Ver! Goedje! Hey! Good job.
Aanvallen. Hou links aan op! Kom jongens! Jongens, laat is goed. Hey! Stappen! Wieder! Kijk links! Kijk links! Terug! Hij helpt wel! Andere kant. Spijt er vrij. Dankjewel. Kom bij. Aan links. Kijk, zeg. Weg de goal! Jammer aan op. Goedje vrij. Spijt er vrij. Andere kant. Hey, aan op! Hey, Aan op! Peter! Hey! Nee! Kijk! Hey! Hey! Waarom bewegen, man? Rustig aan! Kan niet weg, zak erop! Kijk op! Hey! Pietje! Hang op! Hey! Jammer! Die bal aan op! Johnny! Johnny erop in! Johnny! Hallo, achter je! Andere kant aan het rechts. Go, Ali, go! Aan op! Aan op! En nou, hé! Ga er langs! Kaartje! Kelly! Kelly, kom.
Rechts! Bas, Jon. Oké, Johnny. Ja, fijn. Rechts nu. Oh, hij speelt meteen! En Robbie, midden! Kom nou! Door, Robbie, Piet midden! Robbie, Zakkie! Robbie! Robbie! Robbie, naast je. Naast je, Michael, maak het goed bij. Maak het goed bij. Nee, Overheen! Dik! Moet je niet blijven. Hey! Eentje blijven. Ja! Alleen! Wie? Ja, Peter. Kom maar, kom maar! Kom de deur gewoon, jongens! Niet de bank! Jij nodig, jij! Michel! Overheen! Nee! Waarom? Dreefbal. Kom niet bang zijn om een balbal te houden, hè? Zeg, Johnny! Laat ik stil door jij! Kom-ie! Johnny! Ga maar halen zo. De nul is weg. Lukt het wel. Wat niet. Arnold!
Oh ja. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.